Een Nederlands kampioenschap vierljeppen organiseren. Dat is de dream die de Ljeppersclub in Boetenpost voor eigen had. Alleen nog is hiervoor wel een renovatie van de Schoonse neder van haast een oorlog ton. Een groot van de deelt is al binnen, maar het laatste moet nog van de gemeente Achtkarspelen komen. Ook die bijdrage is hut nedig. Hoe dat er al je biel leidt. Dus dat is gewoon echt een vervanging daar. Alles moet eigenlijk gewoon gerenoveerd worden. We moeten gewoon weer voldaan aan de eisen van de boom. Dat verdocht gewoon niet meer. En we hebben gewoon heel oud materiaal nodig te staan. Het is gewoon verrot en het alles is inzak. Als de randen van het zandbed is, zo sterk. Het moet gewoon al even vervangen worden. Ja, en dan is maar in je keuze of je vervangen of het is gewoon een einde verhaal voor de vierljeppvereniging hier in Boetenpost. Misschien ben je ooit eens een keer weg in je wedstrijd. Om de rietsleden te Oetsjorgen komen ze deel bij de accommodatie langs de Zwadden. 12 oktober wordt het onderwerp in de Rie besprutsen en hoopt de Ljeppersclub op Green Jocht. Ik hier wat heger beetpakken, man. Het is een vierlippersclub met een protte jeugdleden. Een echte Friese sport die we net een hele protte in deze hoeken van Friesland hebben. Dus we zijn van hey, akkoord. Dus je vreet je 24.000 vanuit de gemeente. Maar vooral een hele protte yield zelf op kan krijgen. En we stellen onder ik van om die 24.000 euro ter beschikking te stellen. Voor het opknappen van de schaatsen. Nee, Damwand. Zodat je hopelijk het NK weer houden worden kan. Nou, we zijn hier alle jaar oppositie en coalitie van alle partijen er wel haast wel in. En ik verneem een soort enthousiasme, mag ik eerlijk zeggen. Dus ja, ik zal het wel goed komen. Boetenpost is de oudste Ljeppersvereniging van Friesland. Ze zorgen er naar uit om de grote toernooien te organiseren. Maar eerst maar de nieuwe kansen. 2000 of 2010, dan weet ik even net helemaal zeker meer wanneer het wie. Hebben we hier ook al een NK gehad. En we gaan nog een keer een jeugd-NK hebben we hier gehad. Dus, en als het juist hoe Ilste of Drielste dit hier gehad had en qua organisatie, ja, dat wie gewoon super. Ja, dat maakt als de kansen hier al die klaar binnen, dan moeten we dat hopen dat het hier ook gewoon kan. De rietsleden zijn in alle gevallen te spreken over de ambities. We zelf in de pols en het beter oer is een sprong te vier. Nee, normaal wel, maar ik wil net zien later dat ik hier beter in ben dan de rest. Dus ik hou me wat bescheiden op achtergrond. Nee, ik zou heel graag vol al en er echt 12 weken alleen de schouder te komen. Dus ik sla deze keer oer. Maar zodra die kansen er weer binnen, dan spring ik de eerste sprong.